Hoi, welkom. Ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. En heb je nog geen abonnement, abonneer je op dit kanaal. Ik ga het samen met Ronald de Zoete over de gasmarkt, aardgasmarkt hebben. En we gaan daar verschillende dingen over bespreken. Maar eerst wil ik dan eventjes enkele nieuwsfeiten van afgelopen weekend even met je doornemen. Daar zullen we dan op terugkomen. Maar een van de dingen is dat de gasprijs in Noord-Amerika lager is dan in 2021. En dat is toch wel opmerkelijk te noemen, ondanks de oorlog in Oekraïne, dat die gasprijs lager is. De voorraad aan natural gas in de VS is vrij hoog, 20% meer dan gemiddeld de laatste 5 jaar. Het is al wel wat terug aan het lopen overigens, want het was eerder dit jaar 40% meer dan gemiddeld over de laatste 5 jaar. En de verwachting is dat die gasprijzen in Amerika aan het eind van de zomer weer gaan oplopen. Nou, dat is niet zo gek, want er zal het een en ander aan vraag ontstaan, onder andere uit Europa. Want de Europese gasvoorraden voor de winter, die zijn lager op dit moment dan op dit moment vorig jaar. Dus Europa moet nog gaan inkopen voor het laatste stukje. En dan praten we over, ik dacht dat we nu op 80% zitten, terwijl je de winter in wil met 100%. Nou, ik ga eventjes door met wat punten, maar Ronald zal zo meteen al die punten ook nog eventjes bespreken. In Amerika, bedrijven als WQT Corp en Chesapeake hebben bewust hun productie verlaagd, omdat de prijzen nu in hun ogen te laag zijn. En ja, dat is dus goed voor de gasprijs, want daardoor is er een wat minder aanbod in een markt waar te veel gas wordt geproduceerd. Ja, dan is het zo dat de achterblijvende hete zomer in West-Europa, die zorgt ervoor dat we minder gas verbruiken dan dat we eigenlijk hadden verwacht. Dan zou je denken dat is een positief, maar dat zien we dan toch niet terug. En een laatste, de laatste twee. De een is interessant. In Abu Dhabi heeft een andere bedrijven zover gekregen dat ze een deelname. Shell, Total Energies, BP en Mitsui hebben ieder voor zich 10% belang genomen in Ruwais LNG-plant. En de laatste die ik wil bespreken is dat de vraag vanuit China voor natural gas is laag. Want China wil, met name in Noord-Amerika, wel natural gas kopen, maar onder de $2. En afgelopen vrijdag was de dagprijs 2,29. Dus dat zijn eventjes wat punten die dan in het nieuws zijn. Het is hot. Ronald, welkom. Jij hebt daar ook wel het een en ander over en een stukje presentatie. Ik zou zeggen, brand los. Ja, Tom, het is eigenlijk altijd al spannend met aardgas, maar in de zomer dan verdwijnt het natuurlijk een beetje naar de achtergrond. Veel dingen die je al aantipte, die ga ik zo meteen even in de komende 10 slides even doornemen voor de beleggers. Want wat je zegt, dat klopt. En uiteraard is het belangrijk dat we als beleggers ook ons voordeel daarmee doen. En een beetje de achtergrond begrijpen van waarom we nu eigenlijk te maken hebben met de stilte voor de storm. Die dalende prijzen die je al aangaf. Dat is inderdaad juist het moment om straks mooi te kunnen instappen en absoluut niet om in paniek te raken. Maar wat speelt er op die aardgasmarkt? Uiteindelijk wil ik nu ingaan op eigenlijk maar één echt element, dat is vraag en aanbod. En daarbij natuurlijk de prijsvorming. Want het weer, dat kunnen we niet voorspellen, heeft weinig zin. Natuurlijk is het wel zo, zoals je dat zei, de LNG-prijzen gaan natuurlijk weer in de winter stijgen. En dat komt natuurlijk omdat LNG in de meeste delen van de wereld naast opwekking voor elektriciteit ook voor verwarming moet zorgen. Dus zo raar is dat niet. De vraag is alleen hoe ver gaan we dippen deze zomer. Nou, de belangrijkste zaken waar jij in ieder geval op moet letten als belegger, is dat LNG-beleggen vaak is voor de langere termijn. Hè. Dus denk niet aan maanden, maar denk aan kwartalen en jaren. Ik denk zelf over 2, 3 kwartalen is ver genoeg, zit je alweer een jaar verder en dan is er alweer heel veel gebeurd. Op dit ogenblik hebben we te maken natuurlijk met klimaatproblemen. Dit was nog een relatief, zeker als we over Nederland hebben, hè, waar veel water is gevallen. Maar er zijn ook delen van de wereld waar het heel weinig geregend heeft. En je ook problemen hebt met hydroopwekking. Hè, is ook belangrijk, want dat gaat ook een rol spelen met de toenemende vraag naar aardgas. En die vraag naar aardgas die daalt op dit ogenblik. Dat is een seizoensimpact. Maar de vraag langere termijn LNG die explodeert. En met explodeert bedoel ik dan 40, 50% meer in 2040, 45 dan nu. Dus dat is echt wel een groot verschil. En dat gaan we met z'n allen ook in Europa meemaken.
En zoals je zelf al aangaf, Tom, ja, China, daar komen we zo meteen op af. Dat is natuurlijk helemaal geen goed verhaal. Hè. Vanochtend las ik ook in de krant. We gaan maar een 4,7% stijging van de economie. Was op 5,2 gemikt. Honderden miljarden gaan er straks op langere termijn in. En je ziet eigenlijk de resultaten nog niet. Het gevolg eigenlijk van die burger die heel erg geschrokken is met zijn geld, dat hij zijn pensioengeld kwijtgeraakt is in die vastgoedcrisis. Die heeft dus amper geld om een elektrische auto of duurzame productiemiddelen te kopen. En vandaar is ook die bedrijvigheid in China laag. En kom ik terug op jouw opmerking eerder in de video. Dat daardoor dus ook die vraag zo laag is in de China. China wil dan wel op $2 per miljoen BTU gaan kopen. Maar voor die prijs gaan ze het nooit never niet krijgen. Want de break-even prijs van een Amerikaanse LNG-producent ligt al hoger. Dus dat gaat echt niet gebeuren. Maar het geeft wel aan dat de spotprijzen op de markt gaan dalen. Omdat er eigenlijk een verlaagde interesse is. Zowel vanuit Europa als China. Nou, kijken we even naar die voorraden. Haalde je ook al aan. Jij zei 20%. Nou, maakt niet uit. We gaan geen procenten kloven. Maar het ligt ongeveer op 18% nu. Het 5-jaars gemiddelde ten opzichte van waar het zat. Het zat inderdaad in de tijden dat het echt hoog was. Rond die 30-35%. En we gaan nu verder dalen. Vandaar ook die 3 in de rechter onderkant pijltje naar beneden. Waarom gaan we dalen? Gaf je ook al aan. Dat komt omdat Amerikaanse producenten nu hun break-even prijsniveau bereiken. En het heeft geen zin om boven je contractuele verplichtingen LNG te gaan exporteren of aardgas te gaan verkopen waar je geld op verliest. Dus een Chesapeake en EQT en andere grotere aardgasproducenten, die hebben besloten, en dat hebben ze ook al 2 maanden geleden gedaan, hebben ze al besloten te verkopen toen die prijs rond die $1,7 per miljoen BTU zat. En nu gaat hij weer, zeg maar, onder die break-even niveau raken. En dat is een hele gezonde situatie, want dat betekent dat die overhang aan aardgas in de VS, dus die hoge voorraden, versneld afgebouwd gaan worden, omdat er in minder productie komt. Dus op zich is dat een goede situatie, zeg maar, voor mensen die binnenkort in willen stappen in die LNG-aandelen. Nou, hoe ziet nou die grafiek eruit? Dit is eigenlijk een plaatje vanuit 2024, heb ik hem eventjes gemaakt. Je ziet eigenlijk dat er 2 zwarte lijnen aan de onderkant zijn. Dat is het steunniveau rond die $2. Hè. Belangrijk omdat daar, zeg maar, de allergoedkoopste LNG-producent zit. Dan krijg je het tweede punt, wat ook niet toevallig ligt, dan ongeveer bij die break-even niveau, waarbij alle aardgasproducenten in Amerika weers gaan maken. En vervolgens, wat ik getekend heb, is een rode schuine lijn van linksboven naar rechtsonder. Dat noemen we de neerwaartse trendlijn. En je ziet dat we eigenlijk vanaf die 3,5 naar 3 zijn we gegaan, eigenlijk vanaf mei richting 2,5 en gaan we onder het break-even niveau. Dus die neerwaartse trend die is nog intact. Nou, we zitten nu bij het einde van de blauwe lijn met het balletje rond die $2,25 per miljoen BTU. Ik verwacht dat we nog een stukje kunnen dalen. Dan zullen we opgevangen worden, ik denk zo rond die 2,1, $2,2 per miljoen BTU. En vervolgens zullen we dan hard gaan stijgen. Nou, waarom gaan we hard stijgen? Daarvoor kijk je gewoon naar de futuresmarkt. In de futuresmarkt zie je dat 3 weken geleden werd er nog voor de prompte tonnen $2,9 per miljoen BTU betaald. Nu nog maar 2,3. Dus dat is heel dicht bij het break-even niveau. Maar we zien nog wel, als we kijken naar maart 2025, dat zijn de paarse vlakjes beneden. Rechts onderaan zie je maart 25, 3 weken geleden zaten we nog op $3,5 per miljoen BTU. Nu nog maar op 3. Dus het betekent wel dat we ongeveer $0,5 per miljoen BTU de min in zijn gegaan. Maar wat belangrijk is, dat je kijkt naar de delta tussen nu en maart. En daar zie je dat er daar nog een enorme potentie zit. En bij die prijzen kunnen alle LNG-producenten dus gewoon winst maken. Dus het is nu gewoon een kwestie van de hoge voorraden afbouwen. En dan kunnen we gewoon weer verder gaan stijgen richting, ik denk, wat we hier zien, de 3,2, $3,3 per miljoen BTU. Nou, druk je dat uit ten opzichte van de huidige prijs, daar komt er dus zo bijna 10 bij. Nou, dan praten we wel over een 40% stijging. Nou, speel je daarmee in op opties, kun je dus echt vele honderden procenten op je optieposities gaan maken. Wil je wat meer weten, kun je altijd een gratis abonnement afsluiten op energieaandelen of betaald. Je ziet, ik heb nu net vanochtend even de aardgasaandelen in focus besproken voor mijn abonnees. Ik zal een klein stukje even delen met jullie. Dit zijn de rotatiegrafieken die ik maak. Nou, wat doet zo'n rotatiegrafiek? Die doet eigenlijk niks anders dan elke cyclus, die bestaat uit 4 delen. Het is het dalen, dan vervolgens het bodemen, dan het stijgen en dan het toppen. Heel simpel laten zien wat die aandelen doen. Dus waar beginnen we? We beginnen op de top met de aandelen. Als een aandeel zich hier bevindt, dan ga je hem verkopen. Immers, hij gaat dalen.
Vervolgens zie je in het gele vlak de aandelen gaan dalen. Gaan ze in het roze vlak bodemen. En gaan ze in het lichtblauwe vlak weer verbeteren op naar de top rechtsboven. En wanneer wil je zo'n aandeel kopen? Uiteraard als die links beneden zit in de bodem. En als die gaat bodemen, dan wil je hem met de pijl naar het noordoosten richting het lichtblauwe vlak oppakken. Dus dit is een hele simpele manier om de juiste aandelen eruit te pikken. Wil je gratis wat meer weten, downloaden van de aardgasprijs? Dan kun je gewoon hierop klikken. Je gaat naar energieaandelen.nl, klikt op downloads. Dat was dit plaatje hier wat ik rood heb gecirkeld. En daar vind je dus bijvoorbeeld het aardgas, maar ook het olierapport van 2024 of mijn boek Groene Winst 2024. Nou, nu verder eventjes over wat je kan vinden in dat rapport. Gewoon hoe die markt in elkaar zit. Handig voor als je meer geld wilt verdienen aan het beleggen in aardgas. En ook nog steeds die aandelen. Kinder Morgan bijvoorbeeld. Dit was een rapport van februari 2024. Staat nu 18% hoger in 6 maanden tijd. Dus het is wel goed om dat te lezen. Wil je naar het YouTube-kanaal, dan kun je dat ook allemaal checken. Ook vandaag heb ik dit overzichtje gemaakt. De aardgasprijs hier links beneden heb ik een verhaal verteld. Komt goed overeen met wat ik nu met Tom bespreek. Over de aardgasprijs die ik verwacht in ieder geval over 4-6 weken omhoog kan gaan. Om jullie nog even wat extra voeding te geven, en daar zijn we natuurlijk voor met beleggen. De aandelen die ik even geanalyseerd heb, zowel fundamenteel als op de chart technisch gezien. Golar LNG, shippingbedrijf, heel goed, staat er goed voor. Ik zeg niet meteen dat het nu koop is. Daar moet je eerst ook die technische analyse even op de grafiek mee doen. Maar dit is dus wel een echt een hele grote kans hebben. Cheniere ook. Coterra, EQT, het bedrijf dat nu haar productie wat terugschaalde. Ovintiv, daar moet je vanaf blijven. Er zijn heel veel redenen voor. Ga er alsjeblieft niet in zitten. Ga tegenvallen. Range Resources heeft ook een goede kans. Energy Transfer. En EOG's aandeel is ook eigenlijk nu eventjes van afblijven. Nou, ik geef even het woord terug aan jou, Tom. Zo kunnen we nog even misschien wat andere vragen even behandelen voordat we naar het andere punt gaan. Dankjewel, Ronald. Ja, je hebt al eigenlijk heel veel. Mijn vraag was. Noem eens een aandeel. Ja, goed, jij noemt direct een heel lijstje, dus dat is nog mooier dan dat ik had verwacht. Wat mij betreft belangrijk is, vraag die gratis rapport aan. In de beschrijving van deze video zal ik ook de links naar die rapporten zal ik ook opnemen. En de links naar jouw pagina zal ik ook opnemen. En maak daar gebruik van. En kijk daarnaar. Je hebt ook een service, dat is misschien wel eventjes iets wat je nog wel kan uitleggen zometeen. De optieservice. Die mag je dan nog eventjes gaan uitleggen wat je dan precies dan kan bieden aan de lezers en de kijkers. Dus misschien dat dat nog een goede zaak is en dan sluiten we daarna af. En dan geef ik hem maar eventjes aan jou, Ronald. Ja, dat is goed, Tom. Dus als het goed is, Tom, dan kun je het nu zien. Ja. Dit is copy trade. Nou, dit is zeg maar eigenlijk op een hele simpele manier kun je gewoon een energie-expert volgen. Heel simpel, dit is het resultaat van 12 december 24, sorry, december 23 tot vandaag. En dat is dan 12 juli. Wat we doen is steeds met kleine bedragen instappen en vervolgens de opties weer verkopen. Zoals je kunt zien in de blauwe vlakjes, de linker kolom met de blauwe vlakjes is de inleg. En rechts is wat we verdiend hebben. Dus met inlegjes van tussen de 100 en de 400 euro. Daarna weer verkopen met winst. En uiteindelijk wat we nu in 7 maanden tijd staan. Is dat we met een inleg van 1500 euro gemiddeld. Al een resultaat van 31,45 euro. Dus 3145 euro bespaard en gewonnen hebben. Dus dat is uit je hoofd 214%. Hoe simpel is dat? Nou, eigenlijk, je krijgt gewoon een Excel, je krijgt een e-mail, je krijgt toegang tot de site en dan zie je heel simpel wanneer iets gekocht is, welk aandeel, op welk tijdstip, wat de uitoefenkoers is, wat de aanschafkoers is en uiteraard ook de strijkprijs van die optie, de uitoefenprijs en de expiratiedatum. En het enige wat je hoeft te doen is bij je broker of bij je bank die in te leggen. En ik geef ook weer een seintje wanneer je het gaat verkopen. En dat doen we ook via Telegram met 2 groepen, zodat je binnen letterlijk 1 minuut weet, nadat ik mijn trade heb gedaan, jij het ook kan volgen. Nou ja, dat is in ieder geval erg succesvol en mensen zijn enthousiast. En je krijgt ook gratis daar elke dinsdagavond bij mij om 8 uur een gratis optiecursus bij. Dus als je dat erg leuk vindt. De rendementen zijn op zich op olie en aardgas best wel goed geweest. In 2024 valt het nog wel mee, 12%. Komt mede ook een beetje door nog steeds niet echt hard stijgende olieprijs. Gemiddeld maken we 31% en de opties, ja, had ik al genoemd, staat op 214%. In ieder geval,
Als je geïnteresseerd bent in opties, dan is dit een leuke manier om snel en effectief ook rendement te maken. En we gaan met Tom natuurlijk verder nog met aardgas en olie de toekomst in. Want daar ligt wel de grote kans. Groene energieaandelen, die zullen dit jaar niet zo goed gaan doen. Denk aan lithium, waterstof. Misschien dat uranium nog een tikje meekrijgt, ben ik wel positief over. Maar ik denk dat de grote verbazer voor ons gaat worden aardgas. Ik geef het aan jou terug, Tom. Hartstikke mooi. Nou, dankjewel voor deze uitleg. Ook deze links zal ik in de beschrijving van de video plaatsen. We houden heel eventjes vakantie. We zullen dus wel extra video's gaan maken, maar we gaan er eventjes uit voor een korte vakantie. En dan zijn we terug en dan willen we dat vaker gaan doen met dit soort berichten komen. Dus ik hoop dat je het weet te waarderen. Als je dat weet te waarderen, geef die duim en abonneer je op onze kanalen. Ik denk dat dat een hele goede zaak is om bij te blijven. Ronald, hartstikke bedankt en ik wens jou een heel prettige vakantie. En dan zijn we er over een paar weken weer. Zeker, gaan we zeker doen. En alle beleggers ook die kijken, geniet er lekker van. En dan maken we er een mooie tweede helft van 2024 van. In energie en met Tom. Dankjewel. Houdoe. Hoi hoi.